Welcome. Welcome. Okay, this is new. Happy Valentine's. Dit wordt de Liefde Lezing voor de maand of april. Nou, deze lezing wordt opgenomen via de sterbeeld element. En dit is die element voor de luchtmensen. In order to find your eigen energy vibration from this Liefde Lezing, use the link below, and there is a stamp tag for the Waterman, de tweeling en de weegschaal. Oké, vanaf nu begint jullie Nederlands om te weten over liefde. Dus below the video is there a stamp pad voor de Waterman, de weegschaal en de tweeling. Je kan gewoon daarop klikken en je gaat direct, als je bent een Waterman, een weegschaal of een tweeling. Oké? Nou, vanaf nu, dit is de maand of liefde. Het is de maand van Valentine's. En vanaf nu krijgen jullie iedere maand de liefde lezen. We gaan eerst beginnen met de Waterman mensen. Nou, voor jullie Waterman mensen, wat zie ik hier is dat je rebuild yourself, oké? En wat gebeurt hier is dat de mannen 50 jaar en ouder, je gaat jezelf opnieuw rebuild. Vanwege doordat sommige van jullie is door liefste verdriet gehad. Sommige van jullie zijn gescheiden, voor whatever de reden is. En je gaat jezelf opnieuw even bekijken. Sommige van jullie mannen gaat even realiseren dat je bent in een relatie of een huwelijk. Dat is geen liefde. En je gaat even kiezen als je daarin blijft. Of je gaat even uit en voor jezelf gaan kiezen. Dus heel veel keer is dit gebeurd waar mensen zitten in een relatie waar ja, de liefde is daar niet meer. Je bent gescheiden van bij de tafel en nou wat. En soms jullie mannen 50 jaar en ouder gaat even denken, ja, het is beter dat ik kom out of deze lieflesse huwelijk en ik ga even op zoek naar iemand nieuw om nieuw liefde te gaan vinden. En wat gebeurt is dat als je besluit dit te doen, je realiseert dat het is de beste ding dat voor jou en voor je partner. Je gaat even realiseren dat je laat je partner vrij en je realiseert, het is de beste ding. Waarom heb ik hier nooit over gedacht? Omdat we hebben zoveel jaar samen geleefd waar de liefde was op en ik blijf nog steeds in de relatie. Dus ik zie dat jullie, sommige van jullie, mannen of vrouw, gaat kiezen uit deze liefdevolle relatie uit te gaan. Dan, ik zie de flow gaat best wel in je leven komen, omdat je realiseert, wauw, ik heb de juiste beslissing gedaan. En dankjewel. En nou voel ik goed, omdat nou voel ik als even, ik ga in de juiste richting wanneer het komt op de liefde in mijn leven. En dat is zeer positief, vanwege dat sommige van jullie gaat even realiseren dat het was juist beter om deze persoon vrij te laten en jezelf verlossen van een relatie dat is niet gezond te zeggen. En je gaat jezelf genezen en je gaat met de flow. En een positive out alignment van energy komt op voor jullie. Nou, voor jullie dames gaat even leren om liefde
en vertrouwen terug in je leven te brengen. Vanwege doordat je realiseert dat door bepaalde reden verloor je de vertrouwen in een andere, in een relatie. En nu opeens ga je even leren te vertrouwen opnieuw. En sommige van jullie kunnen gaan een nieuwe liefde in je leven komen, of je komt tegen je tweelingziel en zo gaat je leren om vertrouwen in je relatie even terug te brengen. En dit is best wel goed. Dan ik zie dat sommige van jullie gaat even op zoek en gaat even vrienden en zo vragen om te helpen om jou in contact te komen met je tweelingziel. Sommige van jullie vrouwen komen achter dat misschien je tweelingziel was iemand dat je hebt ontmoet op vakantie. En sommige van jullie gaat even daarover nadenken. Is dat mijn tweelingziel? Moet ik daarvoor gaan? Is dat de persoon voor mij? Dus ik zie heel veel dat je zit te werken aan jezelf, maar je wil gewoon weten iets achter een relatie. Wat is gebeurd en iemand dat je hebt ontmoet, is dit de persoon voor jou? Dus ik zie dat dit komt op waar je gaat even op zoek naar vragen. En het kan dat je kiest om iemand te bellen om te vragen over iemand dat je hebt in het verleden ontmoeten, als dit is de liefde van je leven. Vrouwen 50 jaar en ouder, ik zie dat misschien je man vraagt je om te gaan scheiden. En dit is dit is zo moeilijk voor jou, omdat je het dus niet zien aankomen. En het is breathe. Inadem, uitadem. Inadem, uitadem. Omdat je komt jezelf best wel en je vindt de balans om vooruit te gaan. Het is zoiets als dit komt onverwacht op aan sommige van jullie vrouwen, waar je partner na hoeveel jaren van huwelijks getrouwd, dat die partner wil gescheiden. En hier is het best wel moeilijk, maar je gaat even door deze issue en situatie door meegemaakt. Eigenlijk is het best wel goed, omdat daar ga je jezelf genezen. Omdat sommige van jullie gaat ook realiseren, ja, omdat we zijn in deze relatie, de liefde was op, maar we hadden blijven in de relatie. Dus yes, misschien het is de beste ding. Het wordt moeilijk voor jullie, maar je gaat best wel over deze moeilijkheden stoppen in de maand van februari. En ja, sorry dames en heren om deze een moeilijke lezing om te geven, maar ik zie dat sommige van jullie, especially mensen 50 jaar en ouder, gaat even realiseren dat ja, je partner wil uit de relatie. En sommige van jullie vrouwen gaat even nadenken, hey, misschien is het beter. Maar je wordt geconfronteerd. Confrontatie over waarom wil je partner uit de relatie. Sommige van jullie gaat realiseren dat je partner was bij en hij wil kiezen voor zijn eigen slag. Oké? Dus het is best wel moeilijk, omdat je wordt geconfronteerd dat alle die jaren dat je bent getrouwd met je partner, hij is getrokken naar hetzelfde slacht. En het is best wel moeilijk voor jou om daar door te komen, maar het is wat het is. En ik zie dat als jullie accepteren dat en je gaat vooruit in je leven, want ik zie dat het is moeilijk voor sommige van jullie vrouwen, omdat jullie waren gewoon gekozen en accepteer de relatie en nou realiseer dat je partner wil gescheiden en wil samen door met dezelfde stad. En het is best wel moeilijk, maar je gaat het toch accepteren. Oké? Dus ja, het is best wel niet zo leuk. Maar jullie gaan daar oversteppen en je komt daar best wel uit. Voor jullie mannen, blonde mannen, ik zie
jullie gaat leren om los te laten. En dit is best wel goed. Jullie dames gaat even een nieuwe liefde. En deze nieuwe liefde gaat je even vertrouwen, even in relatie terugbrengen. En dat is goed. Sommige van jullie gaat je zielverwant of je tweelingziel ontmoeten in deze maand. En dit is goed. Dames en heren, ik ga het even zeggen namaste. Tot de volgende keer. Welkom. This is de Liefde Lezing voor de maand van Februari 2020 of wanneer je hebt het gekregen. Niet vergeten, onder de video, het is waar je krijgt de stamp voor je eikel zodiac tekenbeeld. Oké? Dit is voor de luchtmensen en we gaan even bekijken de tweelingmensen. Tweeling. Het is best wel wat, tweeling, omdat voor jullie mannen 50 jaar en ouder, jullie tweeling mannen 50 jaar en ouder, ik zie dat je gaat loslaten een relatie. En deze relatie is dat sommige van jullie realiseren, je gaat even een scheiding aanvragen, jullie tweeling. Of je gaat even behind een relatie dat je heeft met een jonge persoon van hetzelfde slag. Dus, however dat komt op voor jou. Ik zie dat je besloten een partner los te laten. Of een pijn dat iemand of creëert los te laten. En door dit los te laten, wat gaat gebeuren is dat positive alignment of energy komt op voor jou. Omdat je realiseert dat dit was de beste oplossing voor u en die anderen. Dus ik zie dat sommige van jullie was in een deceptive situatie, een deceptive relatie. En je besloten om deze persoon los te laten en je hartchakra om te genezen. Als je besloten de persoon los te laten, je gaat even voelen de vrijheid in je hart. Je voelt je hartchakra opleeft. Je voelt je beter. Je bent in staat om een nieuwe relatie op te gaan zoeken. En dit is best wel goed. Vanwege dat je krijgt een nieuwe liefde. Dus als je geneest jezelf en verlos van een verdriet dat je hebt over iemand. Je echte liefde komt best wel binnen. En dit is best wel goed. Het maakt niet uit wie dit is. Het is best wel goed omdat de persoon dat je gaat ontmoeten is degene dat je is bestemd voor. En je gaat echt, de juiste persoon komt op je pad. Als je hebt een moeilijke, verdrietige relatie achter de rug, krijg je in deze maand en ontmoet je iemand. Dat is een woord, een tweeling of een zielverwant. Dat gaat je helpen om je hart te genezen. En dat is goed. Soms hou je vast aan de pijn van iemand anders en nou de pijn komt binnen. Je gaat echt een stevige relatie opbouwen en je gaat even ontmoeten deze persoon en direct realiseer je, oh god, wat hou ik vast aan de hele tijd. Dit is degene dat ik was naar op zoek. Dus je ging ziek en je vindt dat nieuwe liefde en deze nieuwe liefde gaat creëren positive alignment of energy in je leven. En je gaat even realiseren, oh god, wat heb ik de hele tijd zitten wachten. Daar zijn andere mensen. Ik heb zo lang vastgehouden om één relatie, dat ging niet goed. Maar daar kom ik nou de juiste persoon bij. En this is so positive. Vanwege doordat whatever the issue en de situatie is, dat geeft je dat verdriet in je relatie met een andere. Je realiseert in deze maand dat dit wordt genezen. Positive alignment of energies komt op van wekens dat jullie besloten een relatie los te laten. Deze heeft mee te maken dat iemand dat je hebt gedate
Je zit een tijdje te daten. Je besluit, nee, ik wil het niet meer. Ik ga op zoek naar iets beters. Iemand anders. Iemand dat ik kan vertrouwen in. Iemand dat ik een relatie met hebben. En dat gaat voor je goed gaan uitwerken. En dit is best wel positief. Sommige van jullie gaat even realiseren dat liefde is de enige dingen dat je bent op zoek. Liefde, niet wat anderen hebben. Niet dat mensen gaan connect met jou. Gewoon voor materialistic. Je realiseert voor jezelf dat ik ben op zoek naar liefde. Niks meer, niks minder. En daar ga je best wel deze nieuwe liefde tegenkomen in deze maand. En ik wens jullie succes daarmee. Omdat het is niet makkelijk. Omdat ik zie dat especially de mensen dat gaat daten, je gaat even realiseren, ja, het is niet de mensen dat ik wil in mijn leven. Je komt tegen heel veel mensen, maar je gaat even realiseren, ja, de mensen dat ik heb gezien en gedate is niet wat ik ben op zoek. En als je stopt daarmee, je gaat even connect en realiseren en vind de juiste persoon. Het is best wel de maand van liefde. En dat is zoiets is de engels van liefde komt binnen om jullie te helpen op een nieuwe pad in je leven. Dus tweeling mensen, ik wens jullie succes. It is positive alignment of energies. It is good omdat jullie genees je heart chakra en positive alignment van energies komt best wel uit. Ik ga het even zeggen namaste until volgende maand voor de love reading. Welcome. This is the energy vibration Liefde Lezing voor de weegschaal mensen. Nou, weegschaal, wat hebben wij hier voor jullie weegschaal? Het is heel veel dat komt op voor jullie weegschaal, maar ik zie gescheiden. Gescheiden komt op. Jullie mannen 50 jaar en ouder worden gescheiden. Je wordt gescheiden omdat je wil gewoon eerlijk naar jezelf naartoe. Sommige van jullie mannen hebben achtergekomen dat je zielverwant is hetzelfde slag. En ik zie dat je gaat even kiezen om uit je huwelijks met de opposite geslachten uit te komen van wekens, doordat je realiseert dat dit huwelijk dat je in zit is niet gezond voor jou van wekens, doordat je weet dat je zielverwant is hetzelfde geslachten en je gaat jezelf daarvan uit je huwelijk. Dus je gaat even vragen voor een scheiding, oké? En doordat, om te vragen voor de gescheiden, omdat dit is wanneer je begint jezelf om te genezen. Je realiseert dat je bent in een huwelijk waar je bent verliefd op iemand anders. En het maakt niet uit, dat is van hetzelfde geslacht. Je geneest jezelf om dat te accepteren, dat je gaat scheiden van wekens doordat je realiseert dat het is niet eerlijk oprecht van jouw kant naar je vrouw dat je bent verliefd op je eigen slag, oké? Dus het is zoiets als je gaat even jezelf genezen en geneest die andere persoon om de andere persoon te verlaten en geef de andere persoon een nieuwe kans. En dit is best wel goed. Sommige van jullie gaat scheiden en direct ontmoet je iemand nieuw. En dit is echt de liefde wat je was op zoek naartoe. Dus weet je, ik ken dat je partner zegt we gaan scheiden en dan opeens kom je iemand tegen en dat was de liefde dat je was op zoek naartoe. Je wensen en je droom komt in vervulling omdat jullie gaat iemand echt lief ontmoeten en deze persoon is degene dat je was op zoek naar. Dus het is zeer positief. Scheiden is niet zo leuk. Je gaat uit elkaar is niet zo leuk. Maar soms is het best wel goed omdat dan je komt tegen de persoon.
Door dat nieuwe liefde gaat je even leren om je energie en je power terug te nemen. Omdat je gaat even realiseren dat voor een heel lange tijd geef je je man of je vrouw um, je, je energie. En nu je neemt je energie terug. En nu je hebt iemand nieuw ontmoeten. En deze persoon laat je even zien wat het is om te liefde te worden. En dat is de soort of energy dat komt op voor sommige van jullie in deze maand. En dit is best wel positief vanwege doordat je gaat even jezelf meer liefde en je gaat even leren om jezelf ook liefde te geven. En dit is goed omdat je gaat jezelf echt empowered. En dit is positief. Balance komt in voor jullie dames. Dat is in zielverwant relatie. Heel veel balance komt binnen deze relatie. Je gaat even realiseren dat deze zielverwant is diegene dat je was op zoek. Dus balance komt in je relatie. En dat is best wel goed. Want het brengt positive alignment voor u en die andere persoon. Dan hebben wij luister. Sommige van jullie is in een relatie met iemand en jullie zijn in verschillende plaatsen, maar door luisteren ga jij je relatie even genezen. En dit is best wel positief. En sommige van jullie dat had issues met je zielverwant of zo. Ik zie dat je wordt geconfronteerd daarbij. En je gaat even realiseren, misschien moet ik meer luisteren naar wat mijn partner wil. En daar gaat je even achter komen. Oh, oké, dus dat is wat gebeurt. De hele tijd heb ik niet echt geluisterd wat mijn partner wil. En mijn partner wil in de relatie. En nu snap ik wel wat hij of zij wil in de relatie. En dat is best wel goed. Dus ik ken dat sommige van jullie moeten reizen voor werk en dan je bel elkaar. En doordat je creëert beter balance in je relatie tussen jullie twee. Omdat door te communiceren, je luistert naar elkaar, je weet wat het is. Positive alignment to energy voor de vrouwen 50 jaar en ouder is zoiets als je krijgt jezelf terug. Dus misschien je partner wil gaan scheiden of uit de relatie en je gaat even realiseren, oké, prima. Ik ken dat het was iemand dat je zit te daten of zo. En de persoon wil have iemand anders gevonden. En je denkt, oké, fijn. Ik dacht dat we hadden wat. Maar ja, als dat zo is, dan ja, ik wens je succes. Maar het is zoiets als jij accepteert het. En je realiseert, ja, het is goed dat je het niet heel veel in de relatie gezeten. Van wekens dat je komt achter nou dat ja, de persoon was niet 100% volop in de relatie. Dus sommige van jullie komen dit achter. Maar ik zie dat je pak jezelf op en je denkt, nou fijn. Nou, ik kan even tijd nemen om iets anders te doen. Dus sommige van jullie gaat beëindigen een relatie. Ik zie dat sommige van jullie gaat besluiten om uit het was iemand dat je zag af en toe en je gaat even zeggen, ja, nou heb ik genoeg. Ik liever op mezelf voor een tijdje, omdat je zit met deze persoon en deze persoon geeft niet aan als die wil vooruit of achteruit of wat of hij of zij wil. En je gaat besluiten om de relatie te beëindigen. Vanwege door je weet niet wat je partner wil. En je besluit om gewoon te kiezen voor jezelf. De end is dat sommige van jullie je partner misschien zeggen of je man of vrouw willen gaan scheiden. En ik zie dat sommige van jullie zoeken best wel innerlijke kracht om verder te gaan vanwege dat je het dus niet zien aankomen. Whatever the issue en de situatie is dat je realiseert dat niks is voor u, voor eeuwig, want je hebt dit niet zien aankomen. En dit affect de oude mensen, 50 jaar en ouder, waar opeens
je partner gaat even zeggen, of je man of je vrouw gaat even zeggen, ja, ik wil gaan scheiden. En ik zie dat sommige van jullie hebben het moeilijk. Het is best wel moeilijk, maar je komt hier wel door. Moet ik best wel zeggen, maakt niet uit hoe. Dus je komt hier best wel door. Dus geef het tijd en je kan even zien dat over tijdje dan realiseer je, oké, als dit is, ik kan niet vasthouden aan de persoon. Ik laat ze vrij, zij laat me vrij en ja, whatever komt, het komt, oké? Dus het is best wel een krachtige maand wanneer het komt op de liefde, dames en heren. En ik moet best wel zeggen, ja, liefde is een van de moeilijkste relaties. Als je bent in een relatie, samenwonen of wat. Het is niet een van de makkelijkste relaties, dus vanaf daar. Dames en heren, ik moet dus zeggen, bedankt voor de terugkomst en ik spreek jullie volgende maand. Namaste.